Waar is dat netje voor? Het netje dat houdt mooi de kabit even bielkoor. Nou ja, we zien hier altijd naar uit. Bij hen die komen hierheen, vrienden komen hier. En dan gaan we wel lekker even tegeer even lekker zitten. Ik probeer dit hier aan deze kant van Surhuisterveen nog een beetje te promoten. Energie. Ja. En dan had ik zo'n netje, dan had het altijd weer een mooi beeldkoor. En hoe lang zit nog maar zo'n blokje karbiet? Oh, ik had wel in de gaten als het met zitten en dan had wat ploppers ertussen, dan doe ik er een PB extra bij. Maar het is toch altijd even de juiste mengsel. En dan, nou ja, dan had het mooi compact. Als het eruit helst, nou dan kist het even zo blussen. Als je al de blokken bielkoren, hoe stik net de scoort zien. Hier in de wereld, ik weet iedereen een fijne jaarwisseling.